jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar oh ja, leuke filmpjes voor je. Want het is nou Tomketiet. Ja. Cornelia, Romke en ik maken wachtje voor de bregen. Romke shot haast neert, springt van de fiets en shot dan wat moois. Ja. Tomke mandje altijd bleer, Tomke meiding krullend heer, meiding hoentje sabretaal, harkje gauw naar dit verhaal. De bregen. Het is warm. Tomke boort het met een boordje in een tobbe met water. Hoe de tobbe leidt een plankje. Dat is de bregen. Wat doet dat, Tomke? Ik vaar de boot onder de bregen terug. Oh, maar ik de bregen omheen dan? Oh ja, dat de bregen maar hiepen. Tomke vat het boordje eronder terug. Kleer, de bregen kan vertel. Er is maar hier boot. Hey, Tomke en Romke. Voor je met mij een eindje te fietsen? Ja, dat willen Tomke en Romke wel. Cornelia stapt op haar fiets. Romke moet in het koorken achterop. Tomke mij op zijn eigen fietsje, met het hege vlagje onder de achterkant. Mooi nice bij fietsen, Tomke. En koertutje. Maar we aast de bocht om, Cornelia? Ja, stek die rustig hamer uit. Daar weet elke keer waar we heen gaan. Dat ken ik wel, hè? Schummer! Romke steekt zijn jochterpoortje uit. Dat is een knappe hoen, Romke. Cornelia? Vat uitje, Tomke. Cornelia, ik zag een peel met een reet lucht. Het knippert. Wat is dat? En waarom stop je alle auto's en fietsen nou? Wij binnen bij de bregen, Tomke. En dat rede lucht zei, pas op, net verder gaan. Nee, wat doe is ploffen wie in het wetter? Ja. Zo, de beam giet ik al omleeg. Wat doet dat, Cornelia? Dat toch de bregen wachten. In dat hokje. Ik hou van de BM stopje, Tomke. Tomke en Cornelia stappen van de fiets en wachten voor de slagbeam. Ik wil uit het kwarken. Ik zie niet. Mooi zitten blijven, Romke. Dan kun je net losrennen. Dan kun je wel in het wetter vallen. De bregenwachter truwt op een knop en stadig giet de breg omheen. Een zeilboot begint te varen. Wat een grote boot, Cornelia. Ken die wel door de bregen? Ja, zie maar. Romke zit leuk in zijn korken. Hij wil die mooie grote boot action. Tomke mij de boot wel zien. En ik net. Dat is net eerlijk. Ik kan wel losrennen hier. Ik pas hier goed op. Ik wip lekker uit het koerkewei. Het hoentje shot naar Tomke en naar Cornelia. Die sjog alleen maar naar de boot die trot de bregen vat. En dan, hup, springt Romke op het dik. Hier zeg ik echt niet. Wacht je. Ik sloep onder de peer terug. Dan ken ik die grote boot ik zie. Romke giet heel dicht bij de poortjes naar de ranen. Woef. Ja, daar schutte de grote boot al. Er zitten een vrouw en een man op een boot. En wat schutte hij daar nog meer? Een hoentje. Een heel leef liets hoentje, maar een strikje in het hier. Oh, wat een lief hoentje. Die wil ik wel een slikje, ja. Romke denkt net nee. De boot met het hoentje is haast door de bregen. Romke doet de eigen dicht. Hey, Romke. Romke. Pas op. Romke net waan. Maar Romke jet het al niet meer. Rijden. Hij springt naar onderen. Zijn stutje wappert op wien. Maar een plof komt er op het dek van de bootdel. Hey. Cornelia, help. Romke is in het wetter sprong. Haast versoept er. Nee, Tomke. Ik denk net dat Romke in het wetter leidt. Zie maar. Cornelia wies naar de boot die nou helemaal door de bregen is.
En waar zitten daar Stief in elkaar aan op het dek? Romke en het hoensje met het strekje in het hier. Oh, daar is die grutte togen niet al. Ik denk dat er een vriendinnetje van had, Tomke. Komt Romke nou nooit weer waarom bij u? Cornelia. Hij vat mij de boot voort. Romke. Tomke begint te gaan. Hij wil zijn hoenenvreundje net missen. Ik denk dat de boot naar de kant keert, Tomke. Nog even wachten, dan kunnen wij hoe de bregen. De bregenwachter liet de bregen bij zakje en even letter giet de slag bij hem omheen en ging de jochten uit. Cornelia en Tomke fietsen gauw over de bregen heen. Ik zet de boot al, Cornelia. De man maakt het hem krek vast voor een pjeltje. Wat een gedoog om zo'n stout hoensje. Romke, kom nou gauw maar naar huis. We kunnen die net missen. Romke? Oh, wat haast al? Romke zit op het dek. Hij is zo wit als sneeuw om een snuit. En zijn eerkes hing je slop. Ik ben zo misselijk. Misselijk? Hoe kan dat nou? Best wel ziek. Ik ben misselijk van het varen. Ik weet al was toch haast. Du bist zeeziek. Nou, kom maar. Dan zet ik die weer in het koken. En dan geven we gauw naar huis. Naar die warme koer. Een kwartierke letter leidt Romke lekker onder zijn tekkentje in zijn koer. Hij wil neer weer varen op een boot. Maar hij moet nog wel hield iets om dat leven hoensje denken. Zou er een beetje verliefd wezen? Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Ja. Het wetter. Wetter. Waar komt het wetter waar? Dat komt uit de kraan. We drinken het en we waschen het en we douchen er maar. Ik ben klaar. Is het nou die? Ja. Marieke maakt haar kemmerkoop romje van haar mem. En Pier zal haar helpen. Maar als ze klaar binnen, weet ik net of mem daar nou zo blij mee is. Oh, Romke. Ah. Pier en Marieke's zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boten door. Weer een krek week als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, Die is heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Opromje. Marieke had jermen vol verklaaierskwot naar haar kamer gesleept. Jurken en blouses van haar mem, jassen, watjes, skwon, taskes, neem maar op. Het heerlijk jemmerke luidt er vol mee. Pier en Marieke struinen er tussenom. Mij dit wel van je, mem? Weet ik net. Als hij me net de volle waai maatje. Ik haal alleen mijn vrouwenskleren. In het niet. Vind ik echt wel leuk. Hey Pier, look dan dat regenjurkje zo aan. Dan neem ik deze beppejurk. Ja. Dan kunnen wij als 2 deftige wiefkes op reis. Hartstikke een koffer. Jawel. In de kast op is met mijn kamer zit wel in. En een paraplu. Ja, wel draaien. Haal je weer echt nog wat stwal? Dan maak je er een trui van.
Of een restaurant. We moeten ook even kopjes hebben en borden en een pannen. Oké. Had je mem ook een spiegel op haar kamer? Ja, vanzelfs. Een hele grutten. Maar dan moest me wel even helpen te sjouwen. En ze kwam mij heen gehakken? Wat zie je beer? Een kwartier later kon de door van Marieke haar kamerke haast net meer dicht. Zo volle goed haar ze onsleept. Ze zullen krek als deftige dames op reis als Marieke haar mem komt. Oh nee, wat een binde! Oh, hoe krijg je me varkoor? Marieke, wat mat dit alle jaren? Wat bent dit nou weer van nu weer een fratsen? Ja, wie gaan op reis? Op reis, waarheen? Nou, naar Amsterdam of zo. Saberen. Dat vind je leuk. Nou, ik vind dit net leuk meer. Dan kist hij de skonkel wel brekken. Dan voort maar die troep. Wat? Ja, oprom je alles. Nou, dadelijk. Dit wil ik zo net leien. Je koen won net wies wezen. Maar je wie eerst net even naar Amsterdam? Daarom je weer daarna alles wel op. Marieke? Maar het is mijn eigen kamer. Precies. Daarom, krek. Ik toch het net. Elk zwargertje van zijn eigen kamer. En dan maken ze die kamer nou netjes. Daar haast niet wel jet. En Pier kan die wel even helpen. Je had de hele middag wel werk om alles weer om kant te krijgen. Oh, nou, avanceren. En ik kom haast te sjen. Doei. Jammer. Maar wie in een krek zo leuk dwaande. Ja, stom. Nou, look die jurk maar weer uit. Waar moet er heen? Nou, is met mijn kamer. Gooi hem daar maar op het bed. En al die jas nek maar. En deze taskers? Ik. Oké. Wij komen die hier borstels bij en dat lippenstift wordt. Ik van is met mijn kamer. Zet het maar terug door. Denk erom, je komt echt nog een lading kwam. Ik weet net mijn wedstrijd, ja. Dan zeg maar. En zo giet het maar terug. Pier en Marieke sjouwen haast alles naar de kamer van Marieke haar mem. Als die naar een jaloeren weer boppen komt, is het kamerke van Marieke weer netjes oprijden. Nou, dat liek het er maar op. Zo maak ik het leien. Nou, ik kan net oorzissen als dat hij hem handig dien. Heel handig. En alles werd de plak. Ja. Zo goed mogelijk. De stift naar kerimilatie dien. En de knuffels hier op bed. Dat mag wel nou. Ja, vanzelfs. Nou, mooi zo. Toen had die bureau ook nog oprommen, zag ik. Ja, ik ga al die boekjes en die doos met puzzels ook maar oprommen. En de vogelkooi ik. Dat dacht ik dan niet meer mij. Waar was die litten dan? Die heb ik mem cadeau dien. Mijn mem wil haar. Oh, nee, hè. Die wil ik net op mijn kamer ha. Bah, dat vieze ding. Nou, kom maar mooi. Dan sjouwen wij die dadelijk naar onder een ta. Hè? Die maar wel voort. Ik ga geen tijd meer. Ik moet naar huis. Wij moeten eten. Nou, maar gauw naar hoe staat dan? Marieke en ik redden er wel mee. Bedankt, hè, dat je zo goed geholpen hast. Niks te danken. Graag dien. Doei. Hoi. Doeg. Wat krijgen we nou? Ik zei de door van mijn kamer net iepen. Marieke, help eens even. We kunnen wat voorlezen. Oh, nee. Wat ga je nou dien? Mijn kamer oprommen. Oh, Marieke, hel je als de blinder die rotzooi je waai. Nee, dit is mijn kamer. Maar dit is dien rommel. Nee, hè. Het is al je voor mem. Dus... Marieke, haar mem, lit haar bovenop de berg rommelzakje. Oh, nee. Ze slacht de hand voor het gezicht en ze zuchtte Jip. Oh, ik ben het er net mooi eens. Ah, memke. Rom je het me gauw op. Werk je van niet. Wij winnen er tenminste samen kleer mee. En met wat zijn? Els rom het zijn eigen kamer op. Oh, nee. Doei. Ja. Laten we hier zitten. De zitten. De stritten. De stritten. Ik drank op de stritten. En nog
je verkeerd. Drak op z'n stutten. En nog je verkeerd. Schilf, daar steekt nog een hoen. Die heb je en meneer. Ja. Sjorut, daar komt alweer een auto. Sjorut, daar komt alweer een bus. Sjorut, nou binder wet we fietsen. Veilig naar de orenkant. Veilig naar de orenkant. Is een hele klus. Sjorut, daar komt alweer een auto. Sjorut, daar komt alweer een bus. Sjorut, nou binder wet we fietsen. Veilig naar de orenkant. Veilig naar de orenkant. Is een hele klus. Is een hele klus. Oh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nou, hè.